zusters. Een, een gezegende Sabbat naar ieder. Alle. Vandaag, zoals we zien aan de titel, gaat mijn preek over het gevaar van wereldse genoot voor Adventisten, voor ons als christenen. Maar voordat wij diep verder gaan in deze preek, wil ik nog zelf even bidden voor kracht en wijsheid. Lieve Vader in de hemel, uw grote God, u die goed bent, u die in de eeuwigheid aanbeden mogen worden, Vader. Vader, ik wil u vragen voor wijsheid en kracht, zodat ik de boodschap kan brengen naar de broeders en zusters, zodat de boodschap krachtig en vurig en goed verstaanbaar zou kunnen zijn, Vader. Dit bid ik allemaal niet omdat ik zelf goed ben of omdat ik het verdien, maar omdat u genade bent. Amen. Nou, broeders en zusters, zoals we zien, zien we de titel, Het gevaar van wereldse genoot. Nou, als we naar de volgende punten. Jennifer, kan je even doorskippen? Twee pagina's. Twee verder. De derde PowerPoint-blad. Derde stuk. Ja, stop. Nou, deze preek bestaat eigenlijk uit 2 delen. Maar vandaag zullen we als het ware het eerste deel behandelen. Nou, vandaag gaan we erachter komen, wat is wereldse genoot? En wat is het gevaar voor Gods volk? Wat is het gevaar voor Gods volk als wij ons toewijden aan deze wereldse genoot? Dus wat is het gevaar als wij als christenen ons toewijden aan deze wereldse genootheden? Nou, daarbij gaan we volgende slide. Eén seconde. Ja. Nou, daar lezen we in Romeinen 13, vers 11. En dit zeg ik meer, terwijl wij de gelegenheid destijds weten, dat het uren is dat wij nu uit de slaap ontwaken. Want de zaligheid is ons nu nader dan toen wij eerst geloofd hebben. Nou, Paulus beschrijft hier dat het nu de tijd is om wakker te worden uit onze slaap. Want de dag van Gods redding komt steeds dichterbij. Met slaap bedoelt hij dat we niet geestelijk passief of onverschillig moeten zijn, maar juist actief moeten leven in ons geloof. En ons juist extra moeten richten op God en leven naar zijn evenbeeld, nu dat er nog vergeving mogelijk is. En we een korte tijd hebben. Dus als het ware nu dat wij nog de tijd hebben, nu als het ware dat Yeshua nog steeds mogelijk is vergeving voor ons aan het vragen, pleitend bij de Vader, dat we nu nog vergeving mogelijk hebben. Dat het nu, dat we in de laatste dagen leven, niet moeten slapen, maar juist nu wakker moeten worden in deze tijd. Als het ware Paulus beschrijft dat hij geeft ons een zegging, hij roept. Hij zegt, ontwaak je nu uit de slaap. Nou, volgende slide. Dan gaan we kijken wat Sister White hierop zegt. Volgende slide. Yes. Daar staat, in een uitzicht dat ik op 27 juni 1850 kreeg, zei mijn begeleidende engel, de tijd is bijna om. Weerspiegelt u het lieflijke beeld van Jezus, zoals u zou moeten? Toen werd ik naar de aarde gewezen en zag ik dat er een voorbereiding nodig was onder hem die de boodschap van de derde engel onlangs hadden omarmd. De engel zei, maak u klaar, maak u klaar, maak u klaar. U zult een grote dood aan de wereld moeten sterven dan u ooit bent gestorven. Ik zag dat er een groot werk voor hem te doen was en er maar weinig tijd was om het te doen. Nou, zuster White maakt duidelijk dat wij echter, die de derde engelboodschap hebben, wij echter die het meeste licht hebben gekregen van alle adventkerken, geroepen zijn om te getuigen. Dat wij de waarheid moeten verkondigen in de wereld en het karakter van Christus dragen, als het ware. En dat wij nu het karakter van Christus moeten weerspiegelen. Omdat de tijd korter is dan ooit. Nou, volgende slide. Nou, in Filippenzen 2 vers 12, daar lezen we, als dan mijn geliefde, gelijk gij ten alle tijd gehoorzaam geweest zijn, niet als in mijn tegenwoordigheid, maar alleen maar nu in mijn
werk u zelf zaligheid met vrezen en beven. Nou, hier beschrijft Filippenzen dat nu dat Christus niet met ons is, dus niet fysiek, hij is wel met ons, maar niet fysiek, wij zich een bodem moeten behouden en dat wij ons nu juist extra op hem moeten richten. Niet omdat hij nu niet met ons is, maar nu juist in zijn afwezigheid. Want hij is bezig met een plaats voor ons voorbereiden. Dus nu juist dat hij nu niet is met ons fysiek, moeten we juist, staat er ook, hè, werk u zelf zaligheid met de vrezen en beven. Dus hier, juist nu niet in zijn tegenwoordigheid, moeten we juist nu nog harder werken dan in zijn, juist dat hij er nu niet is, als het ware. Nou, volgende slide. Nou, wat is wereldse genot? Wereldse genot is alles wat ons een kort plezier geeft, maar ons niet dichter bij God brengt. Het is als het ware alle wereldse genootheden, plezierheden. Denk aan status, luxe dingen, alle dingen die je plezier geven op deze wereld. Alle dingen die je gedachtes vermaken, als het ware. Maar de geest verzwakt. Het is als het ware een tijdelijke plezier. Een tijdelijke plezier. Nou, een tijdelijk plezier kan je iets geven iets leuks, iets is voor een tijdje. Iets wat bijvoorbeeld je doet voor een tijdje. Maar niet voor lang. Wereldse genootheden zijn allemaal wereldse dingen. Die je even een goede gedachte geeft. Even een leuke plezierheden geeft. Maar uiteindelijk je geest verzwakt. En wat je uiteindelijk verder wegbrengt van God. Zonder dat het op het eerste gezicht schadelijk lijkt, als het ware. Een seconde. Nou, in Efeze 2 vers 11 lezen we: bedenk daarom dat u voorheen heidenen was in het vlees en die onbesneden genoemd werd. Bedenk daarom dat u voorheen heidenen was in het vlees en die onbesneden genoemd werd, door hem die genoemd werden. Besnijdenis in het vlees die met het hand gebeurt. Dat u in de tijd zonder Christus was ververmd van het burgerschap van Israël en vreemdelingen wat betreft de verbonden van de belofte. U had geen hoop en was zonder God in de wereld. Maar nu in Christus Jezus bent u vooraf was door het bloed van Christus dichtbij gekomen. Dus als het ware nu, als het ware zonder Christus, waren wij de mensen die gewoon in de wereld waren, goddeloos als het ware. Maar juist nu dat we met Christus zijn, wat we in vers 13 lezen. Maar nu in Christus, nu dat wij in Christus Jezus bent, u er voorheen veraf was, door het bloed van Christus dichtbij gekomen. Dus juist nu, omdat we van Christus zijn, zijn we als het ware afgezonderd van de wereld. Twee slides verder, alsjeblieft. Ja, hier zo, stop. Nou, in Johannes 2 vers 15 tot en met 16 lezen we: heb de wereld niet lief en ook niet wat in de wereld is. Als iemand de wereld lief heeft, is de liefde van de Vader niet in hem. In vers 16 lezen we: want al wat in de wereld is de begeerte van het vlees. De begeerte van de ogen en de hoogmoed van het leven is niet uit de Vader. Daarom lezen we in Mattheüs 6 vers 33 onderste: zoek eerst het koninkrijk van God en zijn gerechtigheid en al deze dingen zullen u gegeven worden. Dus met deze versen wordt bedoeld: wie een vriend van de wereld is de liefde van God niet in hem. En kunnen we niet met de wereld zijn en niet met God, zoals er staat in Mattheüs 6 vers 24. Want daar staat er dat we niet twee goden kunnen dienen. Dus als het ware
niet met de wereld zijn en niet met God. Het is echter of God of de wereld. Er valt geen tussenweg. Volgende slide. Nou, wat zegt de geestelijke profetie aan ons? En ook jongeren. Daar staat, een ware christene gaat geen enkel vermaakcentrum binnen. En doet aan geen enkele vorm van vertier mee als hij Gods zegen daarover niet kan vinden. In het theater, de biljartzaal of het bowlingcentrum. Hij doet niet mee aan vrolijke wals. En geeft zich niet over aan welke andere betoverende genot ook, waardoor hij Christus uit zijn hart gebannen zou worden. Wij antwoorden mensen die pleiten voor dit soort verstrooiingen. In de naam van Jezus van Nazareth kunnen wij ons hieraan niet overgeven. Niemand roept Gods zegen in over de tijd die men verliest in een theater of danszaal doorbrengt. Geen enkele christene zou op zo'n plek willen sterven en niemand wil daar aangetroffen worden als Christus terugkomt. Nou, zuster White maakt duidelijk dat wij als Adventisten niet thuis horen op plaatsen waar wij Gods zegen niet kunnen vragen. Engelen houden voortdurend de wacht over ons en schrijven alles op wat we doen. Engelen zijn in tranen wanneer ze zien dat christenen zich tot dit soort vermaak toetreden. De Bijbel is heel duidelijk en vertelt ons duidelijk dat we ons moeten afkeren van de wereld. Zoals we lezen in Jacobus, dat vriendschap met de wereld vijandschap tegen God is. Want zoals we in Matthäus 6 vers 24 lezen, kunnen we geen twee goden dienen. Het is echter God of de wereld. Want wie de boodschap verwerpt, verwerpt de boodschapper. In Jacobus 4 vers 4 lezen we, weet u niet dat vijandschap met God, met de wereld, vijandschap tegen God is? En wie dus een vriend van de wereld wil zijn, wordt als vijand van God aangemerkt. In Matthäus 6 vers 24, niemand kan twee goden dienen. Want of hij zal één haten en de andere liefhebben, of hij zal zich aan één hechten en de andere minachten. U kunt niet God dienen en de mammon. Dus als het ware, zuster White beschrijft hier dat wij als christenen niet op dit soort plaatsheden horen te zijn, omdat Gods geest niet is op dit soort plaatsen. Volgende slide. Ja, klik nog één keer door. Nou, dan is eigenlijk de vraagstelling, waarom horen wij als volgelingen van God niet mee te doen aan vermaakzuchtige dingen? Omdat vermaakzuchtige dingen zijn van de wereld en niet dingen van God. Zoals we zien, hè, wie in vriendschap is met de wereld, is de liefde van de Vader niet in hem. Wie met de wereld is niet met God. En ook tegelijkertijd met de dingen van de wereld. Dus als wij met de wereld meedoen, zijn wij niet van God. Want God zegt juist tegen ons, word niet gelijkvormig aan deze wereld, maar word afgezonderd door de vernieuwdheid. Dus, als het ware, leef niet in de wereld, ga niet mee met de dingen van de wereld, maar nee, afzonder jezelf van de wereld. Nou, dat was de preek, eigenlijk, als het ware. En daarmee wil ik afsluiten met een gebed. We gaan bidden. Lieve Vader in de hemel, u grote God, u die goed bent, Vader, u die in de eeuwigheid gediend mag worden, Vader. Vader, help dat het boodschap duidelijk was zijn, ondanks het kort was, maar help dat het duidelijk en krachtig zijn, Vader. Help dat u met deze boodschap ons de bedoeling wou geven dat wij niet met de wereld moeten zijn, maar compleet afgezonderd, Vader. Niet half met de wereld en half met u, maar compleet afgezonderd, Vader. Vader, help dat de boodschap duidelijk had kunnen zijn en dat wij dit ook toe kunnen passen in onze dagelijks leven, Vader. Vader, dit vraag ik allemaal niet omdat we goed zijn,
maar allemaal in genade. Amen. Amen. Dankjewel, Jaden, voor je preek. En dan wil ik nog aan iedereen in de Zoom-meeting vragen of jullie nog vragen voor Jaden hebben. Of dingen dat jullie niet begrepen. Ik heb een vraagje. Zijn er, zoals we hebben gelezen, zijn er dingen die een christene wel een genot kan geven? En zo ja, wat? Nog een keer? Dus zoals je preek zei, de wereldse Ja. genot, daar Ja, is de Heer niet. De Heer is niet nee, met een hart die wereldse klopt, genot heeft. Dus klopt. is er wel een genot voor een christene die de Heer wel zegt, ik ben daarbij? Zeker. Dus Dwight zegt vooral geestelijke dingen, zoals een natuurwandeling. Ehm, natuurwandelingen, gewoon dingen gewoon natuurdingen. Zoals natuurdingen. Dus je bedoelt ehm, dingen die God zelf heeft ja, gemaakt? dingen die God Ja, zelf als het ware heeft gemaakt. ja. En als ik dat bewoont, of hoe zeg je dat, bewondert en Ja. mediteert daarbij, dan zie ik de Godse wonderingen, zoals Juan in de Bijbel dat zei van, dat hij in de natuur zat toen hij Mhm. begon over zijn deel van de Bijbel te schrijven. Mhm. Dus daar kan je één ding zien van in de natuur zijn, dan kan ik daar zijn met de Heer Jezus. Oké, Juist. dan hebben we eentje, natuurwandeling. Wat nog meer? Wat zijn de dingen die Jezus zelf heeft gedaan, dat hem en dat ons vandaag ook genot kunnen toedienen of geven? Nou, bijvoorbeeld het lezen van zijn woord. Hè? Ja, het is niet iets pleziers, maar het is ook niet iets van de wereld. Dat is ook, dus als het ware dingen die afgezonderd zijn van God. Dat is genootheden waar wij als christenen ons vandaag moeten toebehoren, als het ware. Amen. Dat is ook zo. Dus er zijn veel andere dingen die ons dat positieve genot geven, waarbij wij constant in het nabijzijn van de Heer Jezus kunnen blijven leven. En dat is Klopt, zijn wens voor ons allemaal. Dat wij om klopt, elke minuut, seconde van de dag met hem zijn. klopt. Ja. Ik wil nog even iets aan toevoegen. Ik hoorde net het natuur, dat klopt. Maar ook wij zelf als christenen kunnen ook activiteiten bedenken. Hè, je kunt Klopt. bijvoorbeeld denken aan Bijbelse namen verzamelen. En dan kun je een spelletje zeg maar, van maken. Hè, dus samen zingen. Dus dat is ook een soort activiteit. Hè, dus Zeker. het is niet alleen wat God heeft gemaakt, maar wij als christenen kunnen ook zeg maar spelletjes, activiteiten algemeen bedenken, maar uiteraard gekoppeld met Gods dingen. Hè? Dus Ja, op die klopt. manier kun je dan breder bekijken. Want anders, als er nog meer mensen zijn die nu ook meeluisteren en dan denken ze van oké, natuur, maar oké, dan oogt het zeg maar beperkt. Maar het is veel breder. Dus het is ook goed zeg maar om dat samen, ook om te delen als iemand anders wat heeft, zodat men ook kunnen denken van oké, er zijn ook wel genoeg activiteiten voor christenen. Hè? Want soms is dat ook beperkt aan kennis. Terwijl Mhm. het is ook goed zeg maar, om met elkaar te delen, want anders dan heerst het activiteiten zeg maar, in de wereld veel breder. Terwijl wij ook dingen kunnen bedenken, zeg maar dan die met God te maken heeft. Dat wil ik even toevoegen. Nee, klopt. Nee, heel mooi zoals je net zegt, inderdaad. Wij als christenen kunnen zelf ook activiteiten verzinnen. En sowieso is het heel breed, hè, qua activiteiten. Maar zoals ik net uitlegde, is het dingen, ehm, geestelijke dingen. Hè, activiteiten die ons dichter toebrengen tot God. Amen. Geestelijke dingen. Dat zijn de dingen die wij als christenen kunnen doen. Hè, geestelijke dingen. Dingen die ons dichterbij brengen, als het ware, door God.
Hè, zoals de zuster net uitlegde. Als wij als kerk of als broeders en zussen zelf ook activiteiten kunnen verzinnen. Zoals bijbelquizzen, noem maar op. Het is heel breed. Je kan heel veel dingen opnoemen. Maar dat zijn wel dingen die ons dichter toebrengen tot God. En dat zijn de activiteiten die we moeten doen. Ja. En mag ik er wat bij zeggen, Jaden? Yes. Het punt is, wat je net zei, en dat wil ik ook benadrukken. Het activiteit moet mij dichter bij Jezus brengen en mijn Jezus brengen. geestelijke groei dienen. Want Zeker. tegenwoordig zie je heel veel activiteiten, zeggen ze, toernooi van voetbal. Terwijl als je het goed bekijkt, eigenlijk op simpele oog zeg je, oké, er is niks mis mee als ik een voetbaltoernooi organiseer. Maar als je kijkt naar de emoties en het gedrag dat dat spel met zich meebrengt, dat breng je niet naar Jezus toe, maar dat laat je een karakter uiten van de vijand. Want een toernooi is een competitie. Wie wilde altijd competeren? Lucifer in de hemel. Dus Klopt. de emoties, dat de activiteit, of laten we zeggen de denkvermogen dat het activiteit met zich meebrengt, moet het denkvermogen zijn van Mogen zijn van ik Christus. groei, Juist. ja, ik groei sterker in de Here toe. Juist. Ik doorbreng in liefde en samenhang met mijn broeders en zusters. En samen bestuderen wij de woord van God. Of samen doen wij een quiz waar bijbelse vragen worden gesteld. Of samen doen wij een activiteit waarbij we anderen gaan helpen en ondersteunen. Dus de activiteit moet een activiteit zijn die mij spiritueel dichterbij en laat groeien naar de Heer toe. Ja, dat is het punt. Ja. Juist. Dat is dus wat het ware. Hè? Dus dat, wat je net benoemde is, hè, het voetballen, hè, dat is wel leuk, maar dat is ook competitief. En daar spreekt Sister White ook over. Hè, dat het beste is eigenlijk dat is ook competitief. Het beste is ook dat we onszelf daar ook. Competitief is leuk, maar dat is inderdaad ook niet hetgene wat je dichter brengt tot God. Dus inderdaad, geestelijke dingen, dingen die je dichter toebrengen tot God, dat zijn het beste, betere activiteiten voor ons als christenen om te doen. Ja. En nog meer vragen? Nog meer vragen? Nee, maar goed, die man is warami. Ja. Ik zie het niet zo goed of er handen Nee, nog no, omhoog I mean, gaan. mira yung man isa. Timas pregunta pa eho ben rumanang. Lanang pensa un rato, così se tinko bezinkt. Ja, zeker, zeker. Inderdaad. Ja. Als een jongere, hè, hoe moeilijk is dat om als een christelijke jongen te zijn? Want kijk, ik was ook jong. In mijn tijd was niet de tijd van nu. Dus ik zie veel dingen die zijn veranderd. In mijn tijd was er geen mobiele telefoons. In jullie tijd wel. Dus de dingen zijn verslechterd. Hoe is het om een jongere te zijn die het licht van de Heer moet schijnen met de vrienden die niks van de Heer kennen? Schoolvrienden Nou, of werk. het is een hele goede vraag. Ja. En daar heb je gelijk in. Als een jongere, vooral in de laatste dagen, nou, ik spreek als een jongere, is het heel moeilijk. Ja, in de tijd waar je leeft. Hè, het is het voortdurend. Zuster White beschrijft dat in Altijd Dichtbij. Het is het voortdurend gebed zijn met God. Natuurlijk, ik ga naar school. Hè. Ik zit op de middelbare school nog steeds. En ik ben elke dag met wereldse vrienden. Elke dag ja, mensen die niet van God zijn. Die soms bepaalde dingen met je delen. Weet je? En soms denk je ook bij jezelf van ja, weet je, als een jongere, soms wil je daar aan meedoen, et cetera. Want je bent nog jong, weet je. Je wilt uittesten. Je wilt kijken, oh, is dit wel goed? Je weet stiekem wel in je achterhoofd van oké, dit is niet goed. Maar weet je, soms denk je van ja, ik wil toch gaan. Dus vandaar dat het altijd in gebed, dat helpt mij vooral wanneer ik op school ben, het is altijd gebed met God zijn. Voortdurend in die contact zijn met God. Sister White beschrijft in het boek Altijd Dichtbij dat wij niet een uur of slechts niet 10 minuten veilig zijn zonder God.
Dus dat betekent als ik mijzelf een uur of 10 minuten, uur of 10 minuten afwijk van God, dan maak je automatisch die keuzes. Dus het is als het ware het voortdurend gebed zijn met God, voortdurend in contact zijn met God. En dan zal God jou helpen om die keuzes niet te maken. Om de juiste beslissingen te nemen, om het juiste voorbeeld te geven. Dus dat is eigenlijk hoe ik dat aanpak als een jongere. Amen, thank you. Yes. De quero que uma pergunta? Tem mais pergunta? Nou, Janie, je mag afsluiten, want er is geen meer andere vragen. Oké. Een goede preek. Ik heb het geluisterd. Dat was de boom. Wat ik kan zeggen is, vooral in deze tijd, hè, we moeten die karakter van Jezus hebben. En als je in een competitie gaat, zulke dingen, dan het wordt moeilijker. Dus het is beter als we toch, althans, mensen zeggen we willen toch, we zijn jong, et cetera, maar we weten dat we in de laatste dagen zijn. En je weet nooit wat morgen gebeurt. Dus vanaf nu moeten we proberen eigenlijk dichter bij God te komen. En ja, sommige dingen, ze zijn leuk en al, maar het zal ons niet helpen in onze groei. Dus dat moeten we inderdaad erop nadenken. Dat we nu meer tijd besteden in dingen die ons helpen. En dingen die ons verder van Jezus weghalen. Dus dat wou ik alleen zeggen. Oké. Ja, Praat maar. Goede antwoord inderdaad, Steven. Hè? Zoals we die tekst ook net hadden gelezen, waar de engel zei, weerspiegel jij het karakter van Jezus. En toen, daarin beschreef ze ook, hè, er werd mij een gezicht getoond op de aarde, waar de engel zei, maak u klaar. De tijd is kort, weerspiegel jij het karakter van Jezus. Weet je, dus inderdaad, zoals je net uitlegt, we leven in de laatste dagen. Hè? En de tijd is inderdaad zeer kort. Dat zien we aan alles wat gebeurt, weet je. Dus nu juist dat de tijd zo kort is, moeten we ons juist richten op dingen die ons dichterbij je brengen tot Christus. Ik ken een citaat niet meer uit mijn hoofd, maar zuster White beschrijft ergens waar zij jaren over heeft gedaan. Dat zullen wij nu in enkele dagen moeten doen of in enkele maanden. Dus dat is ook weer een tekst die echt laat zien hoe kort de tijd is. En dat het inderdaad beter is dat we ons op dingen richten van God. Want de dingen daar buitenop zijn leuk, maar zijn allemaal tijdelijke bevreesdheden. Maar zal ons inderdaad niet helpen in onze groei en ook niet dichter tot God. Dus dat is wel belangrijk dat we dat echt juist extra doen in deze tijd waar we nu in leven. Nou, dat punt wat je hebt, hebben wij als volwassenen ook. Want soms heb je een baan en de duivel weet dat dat jouw inkomsten is. Dus wat doet de duivel daarmee? Oh, je hebt vertrouwen in God, toch? Dus zet dingen voor jou op je werk om ongehoorzaam te zijn naar de Heer toe. Maar als je niet in constant bent, je bent je huis uitgegaan, je hebt niet gebeden, je hebt geen relatie met God, dan ga je al in automatisme mee met de rest. En dat is een gevaar die is, ook al, het is, laten we zeggen, men zegt, het is makkelijk gebeurd bij een jongere dan een volwassene, maar ik zeg, er is geen verschil daarin. Ja, want de duivel die komt naar niemand toe met dingen die hij weet dat diegene al overwonnen heeft. Hij komt met dingen die hij weet, het is nog steeds jouw minpunt. Jouw zwakke punt, ja. Je zwakke punt. Dus als volwassene kom je het ook gewoon regelmatig tegen. En soms heb je vrienden ook die niet van God zijn. En dan hebben ze een verjaardagfeest. Maar God wil dat je hun wint voor zijn glorie, toch? Want je houdt van hun, je wil hun ook zien in de hemel. En dan hebben ze een verjaardagfeest precies op de Sabbat. En dan kan je niet naartoe gaan. En dan komt er een dilemma van,
Ze is wel iemand van de kerk, maar ze heeft geen liefde meer voor de vrienden, want ze is niet bij mijn verjaardagfeest gekomen. Dus dan heb je weer het punt dat je moet gaan uitleggen, wat is de reden waarom je niet kan komen? En niet Klopt, altijd wordt het in acht genomen. En soms wordt het klopt, ook gezien alsof je gek bent, alsof je naar de psycholoog moet. klopt, En zo klopt, één voor één verlies je vrienden die je vroeger klopt, mee had. En het doet pijn. Het doet echt pijn. klopt. Ja, maar Ja, ja, kijk, je weet wat je voor wat je het doet. Ja, laten we dat zeggen. kijk, inderdaad, zoals je dat net ook vertelde. Kijk, daarom waarschuwt de Bijbel ons eigenlijk ook, zoals de tekst die ik net in mijn preek had, daar staat ook, voeg geen span met ongelovigen. En die tekst heb ik vaker gekeken en ik keek er ook naartoe van, voeg geen span met ongelovigen. Want natuurlijk, het is heel moeilijk om, ja, als het ware, je beste vriend of je beste vriendin te laten op deze wereld. Want de Bijbel spreekt er wel duidelijk over, voeg geen span met ongelovigen. Het ding is meer dat ongelovige mensen, zoals het ook in de Bijbel van goddeloze mensen, ons als het ware proberen mee te trekken naar de wereld. Ik heb het zelf ook met vrienden van mij op school bijvoorbeeld. Hè? Ik dan als een christene, als het ware, dan zie ik ook, dan zeggen ze van, ja, kom naar hier, naar daar en toe. Maar dat zijn ook allemaal dingen die van de wereld zijn en dingen die je niet dichter tot Christus brengen. Weet je, hun als het ware, ze proberen jou mee te trekken in de wereld. En wij als christenen echter weten dat we afgezonderd moeten zijn van de wereld. Dus vandaar dat er ook het eigenlijk dat een ongelovige met een christene, dat dat eigenlijk niet samen gaat. Want de christene is een persoon die afgezonderd is van de wereld, die licht draagt in de wereld. En ja, een goddeloos als het ware een ongelovige, is iemand die van de wereld is. Dus iemand die van de wereld is, zal jou ook in de wereld brengen. Die zal jou ook proberen toe te slepen naar de wereld. En dat is best wel moeilijk. Als Ja, christenen zijn. maar het punt is, God heeft ons geroepen om de licht te zijn van Zijn in de de wereld. Ja, wereld. Snap je? klopt. En ook al, en hier verschillen veel mensen van mening. Sommige mensen, inderdaad, de Bijbel zegt, je moet jouw ingangen beschermen. Dus je zintuigen beschermen voor de wereld. Ja? Klopt. Zegt zuster White. Wat je Klopt. ziet, wat je proeft, wat je eet, wat je Eet. hoort, et cetera, et cetera. Ja? Mhm. De Bijbel zegt, je moet gaan en maak ze discipelen van mij. Ja? Mhm. Maar nou ga ik in een wereld zonder dat ik zelf een licht ben. Ja, En dan klopt. wil ik licht gaan schijnen op diegene die ik denk die geen licht heeft. Soms is Mhm. dat ook gecompliceerder dan wat wij denken. Want het punt Mhm. is, God wil eerst, als het ware, je huis. Mhm. Ja, daar moet het licht eerst gaan schijnen. En als Mhm. de licht daar is gaan schijnen, dan komt het ook naar buiten. En het Mhm. komt ook in het gedrag van je kinderen. Zoals ze op school vrienden hebben van die hun naar B willen slepen. Hun kiezen bewust voor A. Omdat Mhm. ze het vanuit huis hebben gekregen. En Mhm. als jongere, ik was ook geboren in een huis waar ouders God eerden. Ja. En op school, ik kan me herinneren, iedereen kwam naar school met een spijkerbroek in die tijd. Het was een hele zeer mode spijkerbroek, chippy. En ze hebben zelf een liedje van gezegd. De chippy, makapoepo, en zoiets. En op school kwam ik op school met mijn rok van Ellen G. White aan. Middelbare school praat ik over, hè. Ik droeg gewoon lange rok, lange mouwen, 2 vlechten en van die zwarte Haitiaanse schoenen. Wie dat kent, die weet waarover ik het heb. Ja? En die witte sokken daaronder, tot de knie toe. En dan stap ik in een school waar heel veel kinderen daar een moderne leven leefden. En ze kwamen met die spijkerbroek en ik werd elke dag geplaagd vanwege mijn kleding. Dus op een dag wilde ik niet naar school omdat ik wist, ik word toch geplaagd. Ik had daar geen zin in. En toen kwam mijn oma, die vroeg aan mij, waarom wil je niet naar school? Ik zei, ja, want ze plagen mij over mijn kleding.
Maar verder heb ik niet gezegd dat ik me daarover schaamde of wat dan ook. Maar toen zei zij tegen mij, ik zal je wat vertellen. Ja, dit is hem. Toen ik klein was, ze gingen mij ook plagen. Maar de meiden en de jongens die mij toen plaagden, vandaag zijn niks geworden uiteindelijk. Hiermee wil ik niet tegen jou zeggen dat hun niks worden. Maar ik wil aan jou leren dat jij meer zorgen moet maken over wat God van je denkt dan wat andere mensen van je denken. Want wat de engel schrijft op dat brief is jouw enige, hoe noem je dat? Je enige houvast voor later. Want alles wat je nu ziet, de broeken van merk, de mooie auto's of de mooie dingen, die kleding die hun hebben, die zijn allemaal dingen die vergaan. En op een dag komt de Heer Jezus hun blijven met hun kleren vasthouden en jij gaat met je Ellen G. White jurk naar de hemel. Dus ik moest echt keihard lachen over dat stuk wat ze zei. Maar mijn oma was zo'n slimme vrouw, die wist altijd jouw gedachten op het orde te zetten. En dat is het mooiste. Want de volgende dag ben ik gewoon normaal naar school gegaan. En die dag, het interesseerde me niet dat je mij... ze noemde mij... ja, hoe zeg je dat in het Nederlands? Ja, ik had dat eigenlijk Shimaria. Ja, ik weet niet hoe je dat zegt. Shimaria Anto Cupia di Flamingo. Maar kom ne? Of Casa di Popeye Elai Olive. Ja? Ja, mijn kleding was net zoals Olive van Popeye, van de kinderuurtje. Maar vandaag ben ik gelukkig met de Heere Jezus. En een aantal van hun, die leven niet eens meer. Dus zo zie je maar weer het kind die kiest voor de Heere. Elke keer, de Heere gaat zorgen voor dit kind. De Heere gaat zich ontfermen over dit kind. En ja, en het laat groeien met de Heilige Geest. Ja. Ja. Kijk, ik vind hele goede dingen, hele goede teksten ook die daarbij passen, is Marcus 8, vers 35. Want daar staat, wat zal het een mens baten als hij heel de wereld wint en aan zijn eigen ziel schade? Dus wat zal Amen. het mij bieden als ik toch een schade leid aan mijn ziel? In vers 38 lees je, want wie zich voor mij en mijn woorden geschaamd zal hebben, in dit overspelig zondig geslacht, voor hem zal de Zoon des Mensen zich ook schamen wanneer hij zal komen in de heerlijkheid van zijn Vader met de heilige engelen. Dus als het ware, jij die rok van Ellen G. White droeg, hè? Droeg. En zij die jou allemaal, die jou gingen uitlachen, et cetera. Hè? Ja. Jij als het ware, hè, schaamde je niet voor de Heer. Hè? Want er staat ook, hè, wie zich voor mij en mijn woorden schaamt zal hebben in dit overzondige geslacht, voor hem zal de zonde. Dus als we onszelf van God schamen in deze wereld, wanneer hij terug zal komen, zal hij zich ook schamen voor ons. Want wij als het ware moeten zijn naam representeren en als het ware een licht zijn in deze wereld. Dus de mensen die ons nu uitleggen, prima dat ze ons uitlachen. Hè? Maar het schamen voor God, als wij ons juist gaan schamen voor God, dan zal God zich ook schamen voor ons. Want God wil juist niet dat we, dat we niet gaan schamen voor hem. Dus het is heel belangrijk dat we echt En hetzelfde als afgezonderd je vandaag een volwassene bent en tegen je collega zegt, zal ik voor je bidden? Dat zijn dingen je niet over hoeft te schamen. Klopt. Ja, klopt. Bon, we hebben heel lang gesproken. Niemand die wat commentaar verder heeft over het stuk. Of een testimonie van vroeger, toen hij jong was. Misschien kan hij dat vertellen aan ons. Met leerpunten daarbij. We hebben nog een paar minuten. Alles is welkom. Ja, we hebben nog een paar minuten, ja. Het is leerzaam geweest. Leerzaam, hè? Ja, heel leerzaam. Weet je Ja. wat ik nog leuker vind? Hm. Iedere 10 minuten of om de uur moet je in gebed blijven met God. Amen. Cosita hoppie bom mix. En niet alleen jongeren, voor volwassenen ook. Ja. We moeten echt connect zijn, want anders krijgt de vijand de kans om ons neer te halen. Oh,
Hobbyboom. Dank je, Yes. Señor. Soms zet de Heer Jezus de woorden voor onze volwassenen in de mond van een kind. En daarom zegt de Heer ook, onze hart moet als een kind zijn. Want wij moeten kunnen aannemen het woord van de Heer, van wie dat ook het komt, welke leeftijd dan ook het komt. Zolang degene het in de naam van de Heer Jezus doet en de waarheid met zich meebrengt, moeten wij open zijn om dit te kunnen aanvaarden van de Heer toe. Dankjewel, zuster Carla. Nog andere mensen? Iemand met een testimonium? We hebben nog een paar minuten, dus proberen dat aan te vullen. Iemand die wat woorden tegen Jaden wil zeggen. En we vergeten Jenijvri ook niet vandaag, die de host is geweest. Heel goed gedaan, meid. Dankjewel. De jongeren hebben onze volwassenen ervarende gedachten nodig om ook vast te kunnen houden aan de Heer Jezus. Linker heb je zo'n koop, ze meer op mijn kabri sera weg. Of wat op piano op mijn sera. Bom, não está agradecido rumang pa ate presente. Tene e palavra nan ku nos rumang joven aqui Jaden assim a nos awe para nos portar yunang para firme para Cristo, tomando uma decisão, abandonando o mundo completamente para nós suceder com nos nomes não, porque da pafo de e-book de vida para sombra nos a toma tempo of fija nos vista riba wereldse genot den momento. Nós estamos a nos cabeça para nós fazer oração final. Steve, vamos reza final para nós. Espera que eu atendemos. Interessa. Ja. No stato con il cielo, con nome sia santificato. Anche dato santo quattro cose, anche per tema, si vince a Jaden tambe. E outro obenam, que tambe forma parte, Jennifer tambe cogi entere e parte. Non dico Jennifer, assim, Senhor, si vince assim con ampor, segundo cresce din Cristo Jesus. E bira pilar tambe, grande dembo iglesia, dembo obra. Danke, Senhor. Senhor Deus, nos agradecemos em nome de Jesus. Amém, amém. Bueno. Feliz a noite, drumidushi, turumang. É. Doi. Doi. Até amanhã, meinta trove. Que Deus te poder. Amém. Doei. Doi. Slaap lekker. Doi. Ja, wel te rusten, Romanang. Doei. Boa tour. Doi. Doei. Doei.